In de Zuid-Limburgse plaats Noorbeek was er een grote inzet van de brandweer nadat de brand was uitgebroken in de kerk. Verbygangers zagen dat er flinke rookwolken uit het kerkgebouw kwamen. Daarop kwam de brandweer meteen met meerdere bluswagens naar Noorbeek. De brand werd woensdagochtend om 9 uur ontdekt en heeft voor flinkheid sjaai gezorgd op het altaar van de kerk. Van buiten is er niet veel sjaai te zien, alleen is duidelijk dat er een aantal routes in gesprongen. De brandweer wist echter te voorkomen dat het vuur doorsloeg naar de zolder en zo ook de toren van de kerk zou kunnen bereiken. De kerk in Noorbeek is een prachtig monument. Het altaar dat verloren gegaan is in de brand is meer dan 300 jaar oud. In Noorbeek overheersen gemengde gevoelens. De brand heeft natuurlijk voor veel sjaai gezorgd, maar het had allemaal nog veel erger kunnen zijn. Het beeld van de patrones van de kerk, Brigida, is niet door de brand aangetast. Het herstellen van de kerk in de oude stad zal echter onmogelijk zijn. En terwijl de brandweer nog de laatste houtresten aan het nablussen is, wordt daar al druk over gespeculeerd in het dorp.